Hi, ik ben Joshua van Bax Music. Vandaag heb ik een leuke Gretsch voor jullie. De G2420 Streamliner Hollowbody in de kleur black. Of zoals je ziet, gewoon zwart. Het is een leuke, echte Gretsch. En we zullen eens kijken wat er verder allemaal op zit. Beginnen we bij de tuners. Eigenlijk niks speciaals, maar ze doen wat ze moeten doen. Ze glimmen mooi. Niks mis mee. Komen we bij de hals. Hier kan ik ook weinig geks over zeggen. Hij heeft lekker wat dikte. Hij is niet te bol, niet te plat. Akkoorden spelen lekker weg. De elementen zijn wel echt Gretsch elementen. Er staat ook Gretsch op. Het zijn Broadtron humbuckers. Ik denk afgeleid van de hele dure varianten. En die geven een beetje... Het zijn humbuckers, dus je hebt geen hum. Maar de klank kan niet per se worden omschreven als een humbucker klank. Het heeft ook iets weg van een enkelspoels element. En daardoor is het een hele eigenzinnige, maar wel hele leuke klank. Dan hebben we nog twee volumeregelaars, een toonregelaar en een master volumeregelaar. Dus volume voor dagen op deze gitaar. En een driestanden schakelaar om nog tussen de elementen te kunnen wisselen. De brug heeft een palissander basis, dat is ook wel bekend als rosewood. Met een adjustomatic brugsysteem. Je kunt hem mooi intoneren en het is lekker stevig. Dan hebben we hier nog het staartstuk, dat ziet er uitermate chic uit. Voor de verandering ben ik vandaag ook aangesloten op een Fender Deluxe Reverb versterker. Uitermate geschikt voor clean, zoals je ook in de intro hebt kunnen horen. Ga ik je nu op deze Fender versterker nog even meenemen door de elementstanden. Beginnen we in de halspositie. Jazz-achtige klank. Middenpositie, die is net wat helderder. En in de brugpositie hebben we de meest felle klank. Om jullie ook wat overdrijfklanken te kunnen laten horen, ben ik overgegaan naar een Marshall DSL-40C. 40 watt buizen combo die naast een clean kanaal ook een leuke scheur voort kan brengen. Beginnen we weer in de halspositie. Middenpositie. En de brugpositie. Ga ik nog een stukje violin spelen, een beetje rock'n'roll-achtig. Weer op de Marshall, en dat past ook wel bij deze gitaar. Dit was de Gretsch G2420 Streamliner Hollowbody in de kleur zwart. Uitermate geschikt voor jazz, rock en roll of wat je er zelf mee wilt doen. Mocht je denken, ik ga die gitaar gelijk kopen of wil je meer informatie, klik dan ergens in het scherm en dan kom je meteen bij onze productpagina. Vanuit die productpagina kun je ook weer bij andere producten komen die op deze gitaar lijken. Dus keuze genoeg. Wil je hem eerst een keer proberen? Kom dan absoluut naar een van onze winkels. Dan kun je de gitaar een keer vasthouden, horen. Kijken hoe dat die in je handen ligt en misschien dat je dan een betere keuze kunt maken. Vond je deze video leuk? Laat dan zeker een duimpje achter, delen met al je vrienden en vergeet je niet te abonneren op ons YouTube kanaal voor nog veel meer leuke filmpjes. Tot ziens!